Dit is het voorbeeld van deeltaak 2, het scherm. Ik heb hier de opdracht van 5 lampen. Op het moment dat ik op start druk, dan gaan in dit geval na 7 seconden gaat de eerste lamp aan, daarna de tweede, de derde, de vierde en de vijfde lamp gaat aan. En je ziet hier ook het aantal lampen wat aan staat. Op het moment dat ik op stop druk, dan stopt hij. Op het moment dat ik op de timer druk, kan ik in millisecondes de timer instellen. En als ik dan weer op start druk, dan zie je dat hij per seconde nu de lampen aangaat. En dat ik hier ook het aantal lampen heb staan. Het scherm is voorzien van bedrijfslogo. En als ik op stop druk, dan reset hij ook het aantal lampen. En op het moment dat ik op start druk, dan gaat hij gewoon weer aan. Het is de bedoeling dat je dit zowel in de simulatie als op een daadwerkelijke HMI gaat maken. Ik zou zeggen, heel veel succes!